fragile meadow, oh, a fragile meadow. Expeditie Laaksum is een literaire reis naar het liefste havenstadje van Europa. En de reis begon in Tresor in Ljouwert, toen ging ze naar Bolsward en nu is de karavaan Delstrutsen hier in de theatertuin in Ries. Maar daarover dadelijk meer. Ik zal je eerst even vertellen wat er nog meer in de kaartje zit. Sneeuwen wie het Fries Festival, het jaarlijks feestje van de Friese popmuziek. Bouke Groen wie verantwoordelijk voor de vormjouwing van het feest. Park Vijversburg bij Tietjerk stiert weer vol beelden. Beeldhouwer Marco Goldebelt van Sint-Jabik neemt dus mij erheen. En Expeditie Laaksum dus. Hartstikke uitverkocht is het. 3 bussen vol publiek, wol de literaire reis maaitje. Nou, en wij vallen van het ene evenement in het oren. Want Aroene Sneeuwen weer het Fries Festival. En dit hier kregen ze voor het eerst zelfskip van de mediakunstenaars van het Media Art Festival. Want ja, dat raken de subsidie kwijt. Hoe pakt dat nou uit, die 2 bij elkaar? Het is sneeuwte jong, de Ljouwerter Harmonie, het Fries Festival. We binnen er maar betiert heen gaan, want het gaat dus dit keer om de aanklaring van het festival. Net zozeer om de muziek en de bands. En ook kennen we er nog bij. Zo, is toch iets anders dan ik dacht. Pieter Heddengaar in stage bij de K-route en met hem binnenkeer. Hij wil wel eens wat meer weten van de kunstenaar die de vormjouwing van het festival nou voor de 3e keer docht. De Ljouwerter Bouke Groen. Bouke is een licht, lood en videokunstenaar en liet hem inspireren tot dingen die stikken binnen. De lichtinstallatie die er voor dit festival voor de gevel van de harmonie maken, bestaat ik uit stikkende TL-buizen. Als ik uit het raam kijk, hier bijvoorbeeld in Nijlon, dan kijk ik naar een flat. Dat zie je hier eigenlijk niet, maar er staan hier wat flats achter. Die flats die zijn s'avonds helemaal verlicht met TL's. En soms zit er een kapotte TL in. En dat is eigenlijk het is een soort van prachtig raster van lichtjes. En er is er 1 lichtje wat dan zo eigenlijk een beetje irriterend voor de mensen. Springt er dan toch uit? Springt er uit omdat hij kapot is. En op een of andere manier vind ik dat bijzonder. Een kapotte TL is eigenlijk iets wat niet mag. Maar waarom niet eigenlijk? Het is juist daarom interessant. Puls is een installatie waar ongeveer een 100 TL-armaturen in gebruikt worden. Nou is dat nog niet eens zo bijzonder, maar die pas ik aan zodat ze eigenlijk niet opstarten. Dus eigenlijk is het een kapotte TL-buis. Ja. Dus ze blijven constant pulseren, dus ze starten steeds niet helemaal op. Dus foem, foem, foem. En als je er dus 100 hebt, en die hangen allemaal voor de raampartij wat aan de wegkant van de harmonie. Die is dus 40 meter lang, 20 meter hoog. Heb ik er dus om en om 100 TL's opgehangen. Dus als je buiten staat zie je dus heel veel TL's dus pulseren. En dat is het werk Puls wat ik dus nu voor het Fries Festival gemaakt heb. Nou, ik ben eigenlijk als eerste bij de kunstenaar en daarnaast doe ik ook nog andere dingen. Locatievormgeving voor evenementen bijvoorbeeld. Of ik kan wat verbouwen aan decors, theaterstukken. Dus dat is wat ik doe. En daarnaast als kunstenaar maak ik installaties. Dus ik werk veel met geluid. Geluid een bijzonder fenomeen. Daar werk ik veel mee. Ik heb een installatie gemaakt over een tikkende cv-buis. Als je een oud huis hebt en je doet ergens de warme kraan aan, dan gaat de cv-buis tikken. Die zijn eigenlijk verkeerd gemonteerd. Maar daardoor krijg je wel een soort van geluid wat prachtig is. En tik, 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 tik. Dat is een heel mooi geluid. En dat werkt dan uit een installatie met klankkasten en cv-buis om te kijken of ik dat tikken kan vangen. Als je de wereld zou opdelen in 2, heb je eigenlijk aan de ene kant heb je alles wat werkt. Ja. En aan de andere kant heb je alles wat niet werkt. En als er eenmaal iets wat werkt die grens overgaat, dan wordt het weggegooid of vervangen, maar dan gaat het meteen weg. Ja, precies. En juist die wereld, dat vind ik mooi. Dat is interessant. Ja. Als je vragen hebt, dan kan je ermee werken. Dan is er iets wat je dan is nog terrein te winnen aan wat je kan onderzoeken. Het is eigenlijk een onderzoek. Ja.
Ah, dit is toch wel een mooie plek, dan kan je hem zo pakken. Nou, Sjoerd. Ik zeg draai hem om. Ja, ik ben er wel klaar voor, ja. Joep, kijk eens aan. Ja, er zijn er toch een aantal die een beetje flikkeren. Ja, het is wel heavy. Het heeft een bepaald ritme, maar ook weer helemaal niet, want het is een totale willekeur. Het knipt op een paar keer en dan stopt het weer. Maar soms heb je, als je er 3 of 4 naast elkaar legt, soms dan knipperen ze tegelijk of 3 tegelijk. Dan is er een soort moment dat het wel even synchroon loopt. Dus er is ook een spel tussen iets wat... Dit is eigenlijk een soort van asynchroon ritme wat je krijgt. En dat in beeld vind ik ook heel erg mooi. Maar ja, dat gaat niet storen op geluid of wat dan ook. Als het goed is niet, want het moet een heel andere groep zijn. Ja. Dus... Nou knappert hij dus ook heel erg binnen. Hij is nu aan het... Ja, als je nu binnen luistert, dan regent het. Ja, precies. Ja. Het is wel ting-ling-ling-ling. Ja. Wat was er eigenlijk op het publiek oerbrengen? Wat wil ik op het publiek... Ja, het is... Ik denk dat het wel een soort van verwondering eigenlijk. Dat is wel waar ik naar op zoek ben, omdat ik het zelf ook heb. Ik hou me natuurlijk wel bezig met wat mensen van mijn werk vinden en hoe dat overkomt. Maar het is wel iets heel eigens eigenlijk. Dus als ik iets echt aan het maken ben, aan het bedenken ben, dan denk ik ook wel heel lang niet na over wat mensen ervan vinden. Op een gegeven moment dan verwoordt het tot iets en op een gegeven moment ga ik nadenken van oké, als ik dat nou ergens plaats, wat gaan mensen er dan van vinden? En dan heb ik dat gedachteproces. Maar eigenlijk met Puls ben ik heel benieuwd. Ik denk dat het heel goed samengaat, muziek en beeldende kunst. Omdat beeldende kunst toch veelal, en vooral de beeldende kunst die tijdens Mes met Bitsub, dus tijdens Freeze dus getoond wordt, dat is kunst dat uitdaagt, wat interactief is, waar je mee kan spelen. En als bezoeker ga je dus een band bekijken. En op een gegeven moment kom je in de foyer en dan denk je van nou, ik drink even een biertje en dan loop je een beetje rond. En dan kom je eigenlijk heel veel installaties tegen van kunstenaars die je uitdagen, die je op een of andere manier triggeren. En dat is volgens mij een hele toffe toevoeging op zo'n festival als Freeze. Ja. Nou, het programma hier in de theatertuin Rieses Kleer. De karavaan start weer in de bussen. Ze gaan naar de laatste stop voor Laaksum, naar het Reerklif. Laaksum, dat is natuurlijk een bijzonder plakje, dat Lietse haventje. Maar is het alleen nog maar een mooi decor voor deze dag? Of smiet het ook nog een soort van thema op? Voor muzikant Sietse Bruksma weten we dat natuurlijk wel. Maar hoe zit dat met de schreeuwers? In Gasterloon aan de IJsselmar luidt het boorschip Laaksum. Het plak is benammen bekend om een haven die dit hier 100 jaar bestaat. Van de visserij is haast 9 uur. Elke dag weer binnen de mensen overal waar die te even stil komen. En op zijn dag is dit toch blikken dat Eltsenien zijn eigen beleving bij dit beziele plak had. Een haven daar de reis begint. Een haven daar de nachten jongen. Die bouwt mij 1000 jerms in 100 jaren. Van zee verwaaide talen, wask onlinen, van hemelruten en onspeeld lok. Van dwelmlanternen zeegedienen, of oors van blauwe loft. Een oeren op het strand, bleerte hannen, amer wetter, schepke zaan. Je
komen erachter dat het eigenlijk een heel iconisch plak in Friesland is. Meesten het in de holle zitten, die hebben er gedachten bij, die hebben er herinneringen bij. En ik denk ik wel eens onderzoekje, hoe komt dat nou? Hoe is Laaksum zo'n belangrijk plak in uw collectieve Frieske onthoud worden? En het mooie is dat je eigenlijk op het plak stiert waar we de Zuiderzee verlenha. Dus Laaksum is eigenlijk het symbool voor het verliezen van een cultuur. En de ruïne hier achter mij van de visafslag is het mooiste symbool daarvan. Dus het stiert hier op een plak waar de breuk met het verliezen eigenlijk op het verheftigste is. En daarom denken we hier zo bot aan het verliezen, maar eigenlijk ook weer aan de toekomst. De expeditieleden hebben al een hele reis en een riege van optredens efter de reg. Maar je weet al hier onbegonnen. Eindbestemming Laaksum. Het bijzondere van dit plak, dat is de rest van de onmetelijkheid van de IJsselmaar. En van het water van de IJsselmaar. Want het is weer heel oors als de onstuimigheid van de Noordzee. Dit is de eerste keer dat ik hier ben. En het is heel een ontspannend plakje. Maar hij is een gedicht hoe Laaksum schreeuwen. Ja, dat is weer. Maar soms, dat geeft het gedicht ik eigenlijk een beetje hoor. Bij een gedicht has het vooral fantasie nodig. Ik zie of nou pas van dat het een beetje passend is. Maar hoe kwam ze dan aan de informatie? Ja, dat zijn de moderne media. Op YouTube zit een filmpje over oud Laaksum. En dan zie je vooral hier de waskop hingen en dan zie je de viskers en meestal te ruithimmelien. En ja, daar ga ik al een paar dingetjes uithalen. Dus ik eens uitpakken eigenlijk. En klopt het? Was het in de Holle Hiest, maar het beeld van Laaksum? Nou ja, er is hier geen zandstrand te zien, maar verder weer het wel zat ik tocht hier. En, het gegeven van een hele lietse haven, misschien wel de lietste haven van Europa, dat is al poëtisch genoeg al. En hoe is het, denk je, een plak voor inspiratie voor kunstenaars? Ja, dat is het natuurlijk vanwege de romte, het ljocht. Er is nergens zo mooi ljocht in Nederland als hier in Gaasterland. Het komt mij bakken hoe je heen is maar. Maar het is ik zo dat zo'n hier een 20 kunstenaars hier naar Laaksum komen. En de bekendste is eigenlijk onze schilder Willem van Althuis. Die het de visafslag schilderen, wel 12 keer. En iedereen die kent eigenlijk die schilderijen van Althuis. Dat zit vast in uw holle. En de inspiratie hier, het landschap, de romte, de poëzie, dat is een belangrijk thema in de Friese cultuur. Ik zou er wel schreeuwen kennen, ja. Daar ben ik voorzichtig mee aan het begin, maar in stilte. En hoe Laaksum? Hoe Laaksum? Nou, hoe de Zuiderzee. Hoe de meesten hier nog steeds praten over de zee. Hè? Ze had net over het IJsselmaar, ze had over de zee. Ja, dat is prachtig. Hier, en dan kijk ik even naar de orenkant te zien, even naar Enkhuizen en Vrouwenzoon. Ja, wat hier al gebeurd is. Prachtig. Wat is die zon fel, hè? Mooi, kijk, dit is ook nog scheep. Links van die zon. Als ik van tevoren dingen bedenk, dan stink ik net met even voor de dingen die gebeuren.
Dus stel je hier nou een heel soort mok geweest, stel je hier vis zitten of zo, dan hier het werd oors geweest. Snapst? Nou jekt die wulp, dus er komt rijnwetter. Maar hier die nou straks geweest, dan hier, Jesse? Ja, dan hier het werd oors, nou ja, ze ben kijk te let. Of zien ze mooi mijn uitbank in. Wat ik mooi vond op het einde van het steek, dat ik maakte dan, het was steeds zachter en het wetter namelijk oer. Dus ik veelde dat de meesten het wetterlustering doen. En dat wie eigenlijk precies wat ik graag hoor. Vanuit de Grote Diek zie je het al. Er staan weer beelden in Park Vijversburg. Onder jou is beter bekend als het Bos van IP. Het werk van Mark Goldebelt, beeldhouwer in het beeld, het staat er ik. En hij neemt eens mij erheen. Narcissus is het thema, hè? Ja. Even uitleggen, wie was Narcissus ook alweer? Narcissus, heel kort door de bocht gezegd, was degene die door de goden onkwetsbaar was. Dat weet ik ook niet precies, maar in ieder geval, hij mocht zichzelf niet zien. Want als hij zichzelf zou zien, dan zou hij verliefd worden op zichzelf. Zo mooi was hij. Zo mooi was hij. En uiteindelijk is dat ook gebeurd en is hij helemaal weggekwijnd. Gesmolten aan de rand van het water, omdat hij zijn spiegelbeeld zag. En daar is een bloem ontstaan, de narcis. Maar ja, thema's blijft een moeilijk verhaal, hè? Het gevaar van het thema is, als het groot op het spandoek staat, dat de toeschouwer dat als uitgangspunt neemt. Het beperkt je kijken. Het beperkt je kijken. Terwijl je moet durven, je moet ook beseffen dat een thema een verzamelnaam geworden is. Als dingen zouden kunnen zweven, dan zou ik dat gebruiken. Maar de suggestie op zijn minst is ook heel erg interessant. Hè? En daarom met deze puntjes zou die inderdaad heel mooi op het water hebben kunnen staan. Er komt een prachtige uitbreiding van het park aan hier met 16 hectare. Dat wordt een prachtige mogelijkheid natuurlijk voor de kunsten. En daartussen, dat gat is natuurlijk eeuwig jammer voor iedereen. Als je de langere tijd niet meer een expositie hebt, dan verdwijn je meteen weer. Dus dit was mooi en we hebben een prachtige samenwerking met een mooie groep mensen gehad. En we hebben een tentoonstelling waar we allemaal erg blij mee zijn. Hier woon ik, ja. Vertel. Rust en ruimte. Veel ruimte. En aangezien ik dat in mijn werk ook terug laat komen, is het wat dat betreft een geschikte plek. Ik zie 3 gebouwen. Ja, een ruimte waar ik het grote werk kan uitvoeren. En dat is er ook later pas bijgekomen. En een atelier wat aan het huis vastzit. Wat eigenlijk het oorspronkelijke atelier is zoals wij hier kwamen. Hier gebeurt het creatieve gedeelte. In het klein begint alles hier. De opdrachten beginnen altijd in het klein. Karton, metaal. Dit is geen metaal, Marco? Dit is geen metaal en dit is eigenlijk ook een van de eerste fases waar ik mee begin. Dat is toch zoekend. Hè? Want je kan wel denken van het werk, dat heb je toch in je hoofd? Nee, ik heb een bepaald idee in mijn hoofd en dan ga ik toch met stukjes karton ga ik zoeken. En ik weet niet wat ik zal vinden. Maar ik weet wel dat het ertussen zit. Ik denk als beeldend kunstenaar, als je begint, dan wil je natuurlijk zoveel mogelijk dingen maken die je zelf leuk vindt.
Doordat ik in de openbare ruimte ga werken, maak ik natuurlijk veel werk wat anderen moet aanspreken en prikkelen. En die combinatie vind ik wel interessant. Hè? Het is niet zo dat ik van tevoren ga denken, hoe zal een ander daarnaar kijken? Maar de verrassing die het oplevert, zowel mij als de kijker, hoop ik, dat is denk ik wat mij nog steeds drijft. Dit is een hangend object voor een bejaardencentrum in Delfzijl. De opdracht was in eerste instantie om meeuwen te maken. En daar had ik meteen al zoiets van, ja, maar je vraagt het wel aan mij. Geef mij dan ook de vrijheid om daar wat mee te doen. En uiteindelijk, dit is een bejaardencentrum, het zijn oudere mensen. En juist de oudere mensen vonden het fantastisch. Airport Eelde. En dit is bij nacht, want dat is een van de weinige beelden waarbij de verlichting ook gefinancierd is. En dat is altijd een extra dimensie waar je niet altijd het budget voor hebt om daar wat mee te doen. Dus dat vond ik wel heel erg leuk. Dit is voor Friesland Non-Ferro hier in Leeuwarden. Buitenpost. Buitenpost heeft een functie gehad als wisselstation voor paarden. Dus van daaruit tussen Groningen en Leeuwarden een heen en weergaande beweging. En kijk, en dat zijn voor mij essentiële symbolen. Heen en weer gaat is al dynamisch. Ik zal niet zeggen dat het uitleg nodig heeft, maar het verhaal dat je net vertelde, dat kent de gemiddelde voorbijganger natuurlijk niet. Bij een aantal van die beelden staat een plakkaat waar het op vertaald is, omdat het dan in dat geval wel helpt. En je hebt helemaal gelijk. Natuurlijk, als ik iets uitleg over een beeld, dan zie je andere mensen denken, oh, oké, ja, interessant. Ja, nou ja, dat is het dubbele, denk ik, aan een opdracht. Hè? Ik bedoel, de opdrachtgever weet het en de toeschouwer weet het niet. Nou zei je al, opdrachten lopen terug. Ja. Met andere woorden, je bent vrijer, maar vrijheid is niet altijd lekker, hè? Nee. Het is wel fijn om toch een beetje gebonden te zijn, of niet? Met andere woorden, als er een grens is, dan weet je ook... Oh, absoluut. Vrijheid en gebondenheid heet het, geloof ik. Ja. Hoe ervaar jij die vrijheid nu dan? Ja, nou, de vrijheid die ik dus nu heb, is dat ik meer aan mijn eigen werk moet trekken. Dus meer discipline moet opwekken om nieuwe ideeën te creëren. En dat is zowel natuurlijk lastig financieel gezien, maar ook inhoudelijk gezien. Je begint, er is niemand die mij vertelt, nu je moet dat en dat gaan maken. Ja. Maar aan de andere kant heb ik inderdaad ook zoveel dingen liggen nog qua ideeën, dat ik denk van ja, daar wil ik heel graag mee verder. De 18 beelden van de tentoonstelling op Vijversburg bij Tietjerk binnen nog rond 28 oktober vergees te zien. Ja, hier waarom op Laaksem, eindigt het dan, Expeditie Laaksem. Met het prachtige jongen, de zinnen is ondergaan. Wij zijn na je week weer, maar onder oren de feestelijke opening van het Naaie Zeiland. Dankjewel voor het zien en graag tot na je week.